Goedemiddag. Ik ben er ietsje later, maar ik ben er tenminste weer om te koken. Ik ga maken gevulde courgette. Er is nog niemand, maar... Goedemiddag. Waar is die plaat? Hoi hoi. Ik wil dat ik ietsje later ben, maar erin komt ertussen. En hoe gaat het met jullie? Het is lang geleden dat ik het gemaakt heb. Het is een lastig recept, gevulde courgette. Ik weet niet of jullie het wel eens gegeten hebben. Een lepel. Daarin. Dag meneer Wilting. Ik heb de oven al aanstaan. Pannetje. Waar is het gehakt? Ook alweer. Oh ja, hier. De boter natuurlijk. Ander mesje. Alles met een ander mesje. Oh ja, knoflook. Die heb ik hier zo. Als die nog goed is tenminste. Ik was het kwijt, maar dat is niet zo erg als het zonder knoflook is. Knoflook is niet meer goed, helaas. Ik heb het meteen maar weggedaan. Kan gebeuren.
Trakt. Lulle. Oké. Hoi Lydia en Saskia. Paprika. Hey. Ik had een paprika. Speciaal gekocht. Oh, hier. Aangezetten, anders gaat het te snel. Oh ja, even in de zout, een klein beetje. Altijd lastig met gehakt. Eigenlijk, ik zal meteen even een muziekje aanzetten, net zoals vorige week. Dus ik denk volgende week een makkelijker gerecht ga doen. Dat is ook een beetje een uitdaging dit. Kleine stukje. Ik weet niet of jullie het een beetje kunnen zien. I'm making failed courgette. In the oven. The oven natuurlijk. Gehakt gaat goed. En het langste is eigenlijk dat het in de oven moet. Dus het resultaat kan ik pas later laten zien. Als het er eenmaal in zit. Maar ik doe ook wel een update, zeg maar. Courgette is een beetje, of paprika is een beetje hard. Oh.
Ik hoop dat het met iedereen trouwens goed gaat. Iedereen zich goed voelt. In de gaten houden met het gehakt. Bijna gedaan. Hoi Astrid, hoe gaat het met jou? Bijna. Laat ik er bij peper, een klein beetje peper. En hebben jullie al een idee wat jullie willen gaan eten vandaag? In de oven is het maar een kwartiertje ongeveer. Dan doe het, omdat ik nu geen bakpapier heb, doe ik het in een ovenschaal. Ik kan het ook kokend doen. Dat is de courgette kookt. Ik heb ook nodig geraspte kaas voor de overheen. Maakt het nog wat lekkerder. Eigenlijk een shallotje. Ik dacht dat ik die ook had. Klaargelegd. En allemaal tegelijk weg. Dat is lekker, hè? Hé, hey, Andrea. Kuffertje is ook lekker. En heel gezond. Thank you.
Dag Mariska. Is lang geleden. Hoe gaat het met jullie, Mariska? Eentje achtergevlogen. Twee minuutjes. Voor de afwas zo meteen. Ja, kan het doen. Handen gewassen. Afdrogen. Oké dan. Ja, logisch hè. Hoi Nelly. Ik word er nu door de ingrediënten gehakt. Rode paprika en een karotje. en doe ik bovenop, op de, als het in de courgette zit, nog geraspte kaas eroverheen. Bijna klaar. De oven is ook al klaar, zie ik. Ik moet niet open, de schaar. Zo, dat doe ik in de courgette. Laat zo het resultaat hebben zien, wat erin zit. Misschien is het een beetje veel gehakt, maar... Een keertje is ook niet zo erg. Ik eet al bijna geen vlees, dus ja, dan mag het wel een keertje. Dit is het dan. En dat gaat dan een kwartiertje de oven in. Op 180 graden. Kijken. Dus dan. Ja. 14, 15 over 2. Kwart over 2. Schoonmaken. Ja.
vechten. Brood nog even vechten. Nee, die heb ik nog. Want daar kan je ook dingen mee doen. Dat doe ik vaker. Goed dat je het zegt, Miranda. Het is ook heel gezond, die zaden. Dat weet ik. Ik kan eventueel weer een ander eten. Of ook daar buiten dat ik niet gekund. Nou, kun je, ja, wat zal ik doen, wachten of, dat is een hele goeie, dat ga ik gelijk even doen. Even kijken, waar is die site? Net zoals de vorige week. Ietsje achter zetten. SalsaRadioAmsterdam.nl. Wederom. Vertel eens een mop. Dag Janine. Ja, Nelly, je houdt ook wel van salsa muziek, toch? En tango. Dus ze is in het buurthuis. Kijk, nou, nog 11 minuten. Ja, het duurt eventjes, maar ja. Wat hebben jullie zoal gedaan afgelopen week? Ook, sorry, ik had Ahmed nog niet gezien wat je had gezegd. Het ruikt heerlijk ook, zeker toen ik het, toen het in de pan zat. Zometeen
Kan het nog lekkerder zijn? Oh, gezellig, hè? Zullen we de reacties aan het kijken? Klopt, Miranda. Ja, ik had het eigenlijk vanaf het begin moeten doen, maar ik had het recept niet op... niet op zwart-wit staan. Dus ik moest het via mijn andere scherm doen. Maar volgende week ga ik iets proberen ook iets gemakkelijks te doen. En dan wel op papier en zo. En dat ik gewoon vanaf het begin meteen met muziek heb. En hopelijk dan wel een leuk recept van iemand van jullie. Of recept of een idee. En wat ook een idee kan zijn, is kijken in wat je in je koelkast hebt en wat zeker op moet, wat je niet meer lang kan houden, en daar improviseren wat voor gerecht je ermee kan maken. Dat wilde ik eerst doen, maar toen dacht ik van, hey, ik heb nog courgette en nog een paar andere dingetjes. Ik ben de graspatijs vergeten. O jee. Kan ik nu wel even doen? Ik wist dat ik iets vergeten was. Het komt 1 minuutje langer. Nog 7 minuten. Ik wist het, Miranda. Geef niet. Dat vind ik echt een leuke reactie van je. Miranda. Maar kom maar goed. En je hebt tenminste ook de rest een beetje... Oeh, ja, ik hou van dansen, hè, Nelly. Salsa, Rumba. Tango, cha-cha. Als het hele corona gebeuren voorbij is, heb ik ook weer zin om te gaan dansen. Kun jij een beetje dansen eigenlijk, Miranda? Bachata ook, ja. Voor een aantal weet ik wel dat die kunnen dansen. Of Nelly. Bijvoorbeeld.
Dus een keer wat anders dan dat het gelijk klaar is. Nu is het met in de oven. Ik weet nog dat Gina en Stefania het er vorige week over hadden. Oké, dan. Ja, precies, Stefania. Hey, RIVM, 148 nieuwe doden, 502 nieuwe patiënten erbij. Wow. Blijft stijgen volgens mij. Een traantje, ja, inderdaad. Echt triest dat zoiets zoveel kan doen in de wereld. Een onzichtbare vijand. Heel onwerkelijk, toch nog altijd wel, denk ik. Maar ik heb ook wel een soort angst. Om het te krijgen. Daar ben ik extra voorzichtig. Kom niet veel buiten. Probeer er wel een beetje. Je hebt wel buitenlucht nodig. Zeker een half uurtje per dag. Kom er niet elke dag aan. Om dat te kunnen doen. Toch die angst. Is dat dan. Maar ik wil het wel gaan proberen, sowieso wel als het lekker weer gaat worden vanaf zondag. Ik krijg twee filmpjes doorgestuurd. Zal wel van die grappige dingetjes zijn. Je moet toch proberen een beetje plezier te kunnen maken. 2 minuten. Dan is het klaar. Het is een beetje. Een beetje afgekomen. Tijd nuttig besteden. Dat kan ik me voorstellen, handige tip. Maar doe je het dan extra knip? Volgens mij wel, hè? Als ik wel eens een berichtje van je zie. Ik ben ook blij dat ik toch iets voor de mensen kan betekenen op deze manier. Gezellig. Kijken. Ja, het is tijd. Wow, dat is echt vroeg. Dus jij bent een ochtendmens. Ik
kleiner geworden. Over niet met mijn dicht doen. Het resultaat. Het ruikt heerlijk. Ik wacht even tot het een klein beetje afgekoeld is. Kan ik niet natuurlijk meteen zo heet eten. Dank je, Astrid. Nou, en nog? Nou, als jullie het ook gaan maken, eet smakelijk. En sowieso eet smakelijk. En weer een fijne week allemaal. En eet goed, Ahmed. Geen idee, Nelly. En dank je, Miranda. Oh, kanaal. SalsaRadioAmsterdam.nl. Doei doei.